Siapapun pernah melihat foto atau mendengar audio pembacaan proklamasi. Setiap tahun, tanggal 17 Agustus, dirayakan masyarakat Indonesia dengan lomba panjat pinang, lomba makan kerupuk, parade kostum. Tapi bagaimana proses penyusunan naskah dan suasana kejiwaan orang-orang yang terlibat dalam prosesnya? Kapan sebenarnya secara resmi naskah itu dibaca? Simak baik video kesaksian Hatta, kita akan temukan jawabannya. De kinderen van de revolutie zijn groot geworden in Indonesië, de vaders oud. Mohammed Hatta was de strateeg van de onafhankelijkheid, jarenlang vicepresident en premier van de republiek. In 1949 ondertekende hij naast koningin Juliana en Willem Drees de soevereiniteitsoverdracht. Hij is nu 74. Zo gezegd, dat is dit toen. De jongelui wil altijd vanavond nog de onafhankelijkheidsverklaring laten voorlezen. Vraag hem maar, een van de lui die nooit met Japan hebben samengewerkt. De onafhankelijkheid tot nu toe. Laat hem voorlezen en wij zullen achter hen staan. Nou, goed. En toen gaan we naar buiten. Dus zei Sukarno aan de jongelui, kijk, we hebben dit al beslist. Zoek maar één van jullie die nooit met Japan hebben samengewerkt en laat hem dat voorlezen. Wij zullen achter hen staan. Maar de jongelui niet. Nee, ze willen altijd Sukarno weer hebben. Toen weigerde Sukarno. Ik doe het niet. Morgen gaan we vergaderen om de onafhankelijkheidsverklaring voor te lezen. We hebben de tekst al lang bepaald. Dus alleen voorlezen morgen. Maar de jongen niet. En toen ging, nou, als je niet wil, ga maar naar huis. Gaan we uit elkaar. We hoeven niet verder te praten. We moeten nog gaan slapen. Het is vaste tijd. Het is vaste maandentijd. Ik ging ook naar huis. En toen tegen de ochtend, tegen de 4 uur, toen kwam Sukarni met andere konijnen. Zei hij, we moeten nu naar Pengestenklok. Waarvoor? Ja, om onafhankelijkheid om de regering voor te zetten. Wat voor regering? De regering is nog niet gevormd. Ja, de Indonesische regering, waar is de Indonesische regering? Uit wie bestaat het? We gaan nog over de onafhankelijkheidsverklaring. Dat is nog niet gebeurd. Hij is vanmiddag. En toen dacht ik, ik wist alles vanmiddag. Zo, toen werd ons. En ondertussen zijn mensen al aanwezig daar. De leden van de Panitia Persamaan. Ze waren in de binnenkamer. Het is tegenwoordig gebouw van ambassadeur, Engels ambassadeur. Oh ja. Dat gebouw is het. En toen, na een beetje overleg, toen zeg maar, wacht maar, wij mensen af. Dan hebben wij, zitten bij elkaar, Sukarno, Sukarni, dan nog één en ik met ons vieren op tekst te maken. Dus Sukarno, schrijf jij maar, ik kan beter Indonesisch. Nou, dat heb ik en dan moet ik zeggen, als ik pieker moet om te herinneren wat de tekst is, dan ga jij maar schrijven. Dan kan ik tegelijk denken en schrijven. Dan schrijf ik het op, dan dicteer ik het. U dicteerde en Sukarno schreef? Ja, dat 2 zinnen. Dat is de hele tekst, dat is een beetje uitgebreid. Dat is voldoende 2 korte zinnen. De betekenis. Het volk Indonesië verklaart hiermee zijn onafhankelijkheid. De overdracht van zaken wordt gedaan in korte tijd en zo best mogelijk. Korter kon het dan niet, hè? Nee, Waarom was het zo kort dan? Wist u niks meer? dat is genoeg. Gaat toch dan nog een verklaring. Ja. Dus voor de imperialisme zo weer de hele tekst voor tevoren voorbereid is, dat is klaar. Het is niet meer nodig allemaal voor te zetten. Dus 2 korte zinnen? Ja, ik weet het. En toen de volgende dag, toen is de onafhankelijkheid geproclameerd? Die avond ook. Die avond nog? Toen we klaar waren, gingen we naar de middenzaal. Daar zitten ze verzamelen al. En dan is elkaar het voorgelezen.
werd met applaus ontvangen daar. En toen hoorden wij daar, hij was in zijn slaapkamer, toen kwam hij beneden en feliciteerde ons allemaal. En dat was de officiële onafhankelijkheidsverklaring. Ja. En toen ook vastgesteld in die avond, dat de volgende dag om die tijd 10 uur, dat voor te dragen in de Pagangse aan 56. Waar Sukarno woonde. En daar wordt het nogmaals voorgedragen. Daar is die beroemde foto van. Ja, Dan staat hij achter de microfoon Ja. met zijn witte pak. ja, En nu staat er een paar stappen achter. ja. Wat dacht u toen op dat moment? Ja, gewoon. Het is toch gebeurd? Tevreden? Menurut kesaksian Muhammad Hatta, naskah itu adalah gagasannya yang kemudian ia mendiktekan kepada Soekarno untuk dituliskan. Secara resmi, naskah itu dideklarasikan oleh Soekarno pada tanggal 16 Agustus 1945. Naskah itu disusun, dideklarasikan atas desakan pemuda sosialis. Dan naskah itu menggantikan Piagam Jakarta yang telah diteken oleh PPKI yang rencananya akan dibacakan sebagai naskah proklamasi. Setelah dihapus kata tentang syariat Islam, lalu menjadi preambul UUD 1945. Seharusnya Piagam Jakarta itu yang diproklamirkan karena berisi garis-garis pemberontakan melawan imperialisme, kapitalisme, dan fasisme, serta memuat dasar pembentukan negara Republik Indonesia. Piagam Jakarta yang lebih tua dari Piagam San Francisco dan lebih tua daripada kapitulasi Tokyo. Itu ialah sumber berdaulat yang memancarkan proklamasi kemerdekaan dan Konstitusi Republik Indonesia. Alih-alih naskah teks Piagam Jakarta dibacakan sebagai proklamasi, malahan dibacakan naskah teks yang disusun secara tergesa-gesa. Alih-alih dibacakan naskah teks Piagam Jakarta yang mewakili aspirasi rakyat Indonesia, malahan dibacakan naskah teks yang penuh dengan kejanggalan. Sekarang kita tinjau naskahnya. Sangat mungkin ini menjadi cacat hukum yang menjadikan Indonesia selalu kalah ketika berunding dengan Belanda, baik di Linggarjati maupun di Renville. Dan itu pula sebabnya Belanda tidak mau mengakui proklamasi 16-17 Agustus. Karena tidak memiliki satu kekuatan hukum dalam deklarasinya. Gampangnya Belanda bisa bilang begini, itu kan hanya pernyataan bangsa Indonesia yang merdeka. Negaranya apa? Hukumnya apa? Pemerintahnya siapa? Aspek-aspek hukum, politik, ideologi, histori dalam sebuah deklarasi atau proklamasi suatu negara itu sangat penting dan mendasar bagi negara itu. Kenapa penting sebuah naskah proklamasi? Kita tinjau lebih dalam dan komprehensif. Karena naskahnya memuat gagasan utama, dan itu nanti besar pengaruhnya terhadap konstitusi negara yang diproklamirkan dan konstitusi sebagai landasan operasional penyelenggaraan negara tersebut. Sebelum tinjauan politik, ideologi, histori, hukum, secara bahasa, dalam naskah itu mengandung elemen-elemen semantik. Elemen semantik dalam kalimat proklamasi itu terdiri dari gagasan, ide utama. Yang pertama adalah kami bangsa Indonesia. Yang kedua, kemerdekaan Indonesia. Nah, sedangkan argumennya
Yang pertama adalah pemindahan kekuasaan. Yang kedua, secara saksama. Yang ketiga, argumennya adalah dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Di mana politik, historis, hukum, ideologi yang diwakili oleh kata-kata tersebut. Pada bagian kedua kita akan bahas tentang hal tersebut. Jadi, tonton terus, jangan lupa subscribe, dan ditunggu komentarnya. Kita akan perbandingkan naskah ini dengan naskah ini. Atau dengan ini.